van pracht en praal. Hey, kom naar Smurfenland, het is hier heel speciaal. Dus kom naar Smurfenland, Smurf mee met het verhaal. Met de grote Smurf, de brilsmurf en de lolsmurf. De muzieksmurf en de smulsmurf en de vrolijke smurfin. Met de mopper, de natuur en uit je bolsmurf. En met Gargamel, je kent hem wel, die gaat er tegenin. Hey, kom naar Smurfenland, welkom allemaal. Ja, kom naar Smurfenland, een land van pracht en praal. Hey, kom naar Smurfenland, het is hier heel speciaal. Dus kom naar Smurfenland, smurf mee met het verhaal. En denk eraan, smurfjes van me. Het bos rondom de heksenschool is erg gevaarlijk. Maar helaas is het de enige plek waar je heksenhazel kan vinden. Waar smurfen het wel, grote smurf? Maar pas op, de heksenschool is een school voor heksen. Dus laat jullie je vooral niet zien, hè? Nee hoor, grote smurf. En nou goed opletten, kinderen. Welk oerelement doet heksenkrachten een jaar lang verdwijnen als je het aanraakt? Weet iemand het? Brenda? Even denken. Bakmeel. Nee, nee, Magdalena. De vier oerelementen zijn aarde, vuur, lucht en water. En het element dat heksenkrachten een jaar lang laat verdwijnen, dat is water. Heel erg goed. Dus als je slaagt en echt de wereld ingaat om haat en kwaad te zaaien, meet dan alsjeblieft de regen en neem nooit een bad. Dat was het dan weer voor vandaag. Gaan jullie maar. Behalve jij, Brenda. Jij moet nog eventjes blijven. Ik ben heel erg in je teleurgesteld, Brenda. Op die manier word je een erg slechte heks. Maar ik dacht dat ik jou slecht moest zijn. Het is kwaad dat we hier leren. Slecht is lang niet goed genoeg. Goed? Goed? Dat woord ben ik in mijn leerboeken nog nooit tegengekomen. Wat betekent het? Vergeet onmiddellijk dat woord! Ja, juf Grimmig. Ik geef je nog één andere kans. Ik wil dat je vanavond een zangvogel in een vleermuis hebt veranderd. Lukt dat niet, dan onderga je het meest vernederende lot van een heksenleerling. Je wordt verjaagd. Verjaagd? Oh, goed, mevrouw. Ik doe mijn best. Nee, niet je best, je slecht. Leer om gemeen te zijn, anders valt er een vuurregen op je. Leer om gemeen te zijn, anders opent de aarde zich en zwelgt je op. Leer om gemeen te zijn, of je zult niet slagen. En denk eraan, ik hou je in de gaten in mijn kristallenbol. Ja, juf Grimmig. Hemeltje, een heks zonder de juiste opleiding heeft tegenwoordig heel wat moeite om werk te vinden. Oh, daar is een zangvogel. Ik zal juf Grimmig laten zien hoe gemeen ik ben. Oh! Daar gaat hij. Hocus Pilatus, vogel vleermuisjes. Oh, dat is lang niet gemeen genoeg. Ach, wat moet ik toch beginnen met dat kind? Oh, daar is nog een zangvogel. En deze keer doe ik het echt goed. Hocus Pilatus, vogel vleermuisjes. Nou, dat was tenminste al een heel stuk gemener, geloof ik. Hé, hey, waar ben jij nog eigenlijk aan het uitspoken? Moeder Natuur zou hoogst verontwaardigd zijn als ze zou ontdekken dat jij haar mooie zangvogels in padden verandert. Dat ging per ongeluk. Hij moest in een vleermuis veranderen. Oh, maar dat is heel wat anders. Maar niettemin, het was niet zo erg aardig wat je deed. Het was ook niet aardig bedoeld. Het moest juist heel gemeen zijn. Gemeen? Waarom zou iemand gemeen willen zijn? Ik ben een heks. Die zijn altijd gemeen. Probeer eens goed te zijn. Daar heb je dat woord weer. Ik wou dat iemand mij eens vertelde wat goed is. Goed, dat is lief zijn voor alle dieren, groot en klein. Goed is fit blijven en op je gezondheid letten. Ik heb er nog steeds geen flauw idee van wat goed nou is. Oh nee, nou misschien is het dan beter als Grote Smurf het aan je uitlegt. Grote Smurf?
Wacht eens even, Smurfin. Ik denk niet dat Grote Smurf het op prijs stelt als wij een heks meenemen. Onzin! Grote Smurf zal de eerste zijn om deze kleine heks te helpen om goed te zijn. Ah, dus Grote Smurf bestaat. Als ik dat kleine mormel kan vernietigen, dan zou dat precies in mijn heksenstraatje passen. Ik hoef alleen Brenda door de smurfen naar hun dorp te laten brengen. En dan ben ik rijk en beroemd. Ik kom eraan, Grote Smurf, om je te vernietigen. Maar dat is toch volkomen belachelijk, Smurfin? Allereerst heeft Grote Smurf het druk genoeg om mij te leren hoe je tovenaar moet worden. En ten tweede zijn heksen domme wezens die nooit de ingewikkeldheid van het goed zijn zullen leren. Knorris Marinusus. Huh? Oh, is dat Brilli of is dat Varken? Weet ik het? Ik ben mijn kind. Nou, verander hem dan terug. Dat gaat niet. Dat is niet gemeen. Oh, nou mijn Grote Smurf kan het wel, hoop ik. Ik verwacht in deze dagen wel een regenbuitje, boeren. Ik denk het niet, Grote Smurf. Volgens mijn extra ogen komt er voorlopig niks. Grote Smurf, Brilsmurf, wat is er gebeurd? De kleine heks heeft Bril in een varken veranderd, Grote Smurf. Een heks? Wat doet die nou hier? Ja, ik heb hem mee naar huis gebracht, zodat u haar kunt leren hoe je goed moet zijn. Maar Bril heeft haar beledigd en nou... Ik snap het. Kijk, goed zijn is niet moeilijk als je het maar in je hart voelt. Kom mee, Brenda. Ik zal je het uitleggen terwijl ik iets ga prepareren om Bril weer normaal te maken. Boeren, als jij dan intussen voor Bril een modderplas zoekt om in af te koelen... Ja hoor, Grote Smurf. Dus je ziet, Brenda, goed is uitmuntendheid, waarde, deugd en weelde. Het schenkt plezier, tevredenheid, een eerlijke levensstijl. Kortom, goed is smurvig. Mooi, dat is klaar. Weet je, Bril, ik vroeg me altijd al af hoe het leven zou zijn van een mensenboer. Kippen voeren, koeien melken, varkensmesten. Stil maar, Bril. Daar komt Grote Smurf. Hij maakt je weer normaal. Waar is Potige? Hij zou hier zijn met die arme zangvogel. Daar ben ik, Grote Smurf. Maar de vogel die ze in een vlinderij verandert, hebben we niet gezien. Maar het is ons wel gelukt die bange pad te vinden. Oh, geen zorgen, Potige. Grote Smurf heeft me zo weer in een zangvogel veranderd. Oh, maar daar ben ik juist bang voor. Als laatste heb ik nu nog een verse eikel nodig, Bange. Klim jij in die boom en pluk er eens even eentje voor me, hè? Daarboven? Ik doe het wel even! Nee, het is voor Bange een goede ervaring om het te doen. Laat hem maar. Goede ervaring? Ja, Grote Smurf wil Bange een lesje leren. Dat is goed voor hem. Nee, dit is niet goed. Oh, voorzichtig, Bange! Daar komt-ie! Mooi gedaan! Oh, Potige, haal jij even die dop van de eikel en geef hem aan mij. Eerst passen we de formule op de pad toe. Goed dan, Bril. Jij bent aan de beurt. Wie denk je wel dat je bent? Ik, Brilli Smurf, heb nog nooit in zo'n pijnlijke situatie verkeerd als waarin jij me hebt gebracht... Grote Smurf zegt altijd, boze spreuken en smurfen gaan niet samen. Boze spreuken en smurfen gaan wel samen, tenminste als ik het doe. Rennen smurfjes van me. En dan is er nog wat. Wacht op mij. Verdraaid, Grote Smurf is ontsnapt. Goh, een grote heks. En volgens Grote Smurf was dit een goede ervaring. Oh jee, ze heeft Bange te pakken. Grote Smurf, ik weet dat je me hoort. Kom jezelf aangeven bij de heksenschool. Anders zal je deze kleine smurf nooit meer terugzien. Grote Smurf, help! We moeten Bange redden. En Bril dan, Grote Smurf. De betovering van een kleine heks verbreekt je gemakkelijk. Maar die van een normale heks is wel wat moeilijker. Daarom wil ik een bladzij uit het toverboek... Potige, ik wil dat jij en Smurfin naar de heksenschool gaan... en dat jullie proberen er ongemerkt binnen te komen. Ik ga bij Brenda op de bezem. Goed idee, Grote Smurf. Intussen probeer ik voor Bril wat mais te vinden. Ah, kom maar, Grote
grote Smurf, vlieg je noodlot tegemoet. Mooi zo, klein blauw mormel. Kom maar bij Juffie. Ik leer je wel het een en ander. Mooie zachte landing. Ja, hè? Vindt u ook niet? Zo, zo, zo. Uiteindelijk zullen we dan zien dat het kwade toch meer krachten bezit dan het goede. Dit is onze kans. Oh, wat ben ik blij jullie te zien. Top. Deze bladzij moet grote Smurf hebben. Kijk uit. Oei, oh jee, is me dat even diep? Inderdaad, grote Smurf. Je komt erachter hoe diep het is als ik die boomwortels eenmaal in een slang heb veranderd. Oh, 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 oh. Bent u in orde, grote Smurf? Ja, Brenda. Nou, dat was mijn toverkunstje wel. Nu is ze lekker nat. Nou, het is een jaar geen toverkracht meer. Ik krijg je wel, grote Smurf! Zodra ik weer ben opgedroogd. Wanneer dat ook is. Laat ik eerst zeggen, zonder terughoudendheid, dat ik die ellendige kleine heks niet in mijn blikveld wil hebben zolang ze hier in ons dorp verblijft. En ik hoop dat dat niet te lang duurt. Ik vond hem leuker als kip. Wat ga je nou doen, nou je opgehouden bent gemeen te zijn? O, Smurfin, ik wil alleen maar het goede in de wereld verrichten. Grote Smurf heeft het mij nu geleerd. Oh, Brenda, daar is die vogel die je in een vlinder hebt veranderd. Dit is een mooie kans om te zien hoe je nu tegen het leven aankijkt, Brenda. Ik zal het u laten zien, grote Smurf. Kijk. Dat was heel erg goed, Brenda. Werkelijk erg goed.